Dus qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui, Eric? Alors on va partir des Deux Alpes, du centre de la station, avec le Gendry Express, là, qui nous monte jusqu'au glacier, 3200 mètres. Après on prend la piste du Gendry, piste bleue, avec les Gourses, nouveau domaine, 10 km de piste. On prend le télésiège de la Fée, 6 places, là un panoramique fabuleux. On redescend pour un café ou un repas à 2600 mètres au restaurant panoramique, c'est super. Het duurt een tijdje voordat je met de liften vanuit het dorp bovenaan de gletsjer bent, maar dan heb je ook wat. Bijvoorbeeld een afdaling van de week. Op de gletsjer heb je een fenomenaal uitzicht over de Dauphine, zoals de streek hier heet. De afdaling van de week loopt als het ware aan de zijkant van het skigebied. Dat betekent minder drukte en veel ruimte. Je daalt van de gletsjer af langs de noordzijde van de berg tot vrijwel tussen de bomen. Hoewel het een sportief skigebied is, zijn er vrijwel altijd makkelijke paden waarlangs de mindere skiers naar beneden kunnen. In dit gebied zijn de pistes bovenin minder steil, dus makkelijker. En lager zijn ze steiler, dus moeilijker. En meestal is dat omgekeerd. Dat klopt helemaal. Daardoor komt het overigens wel eens voor dat het laatste stuk van de afdaling naar het dorp erg ijzig is. En als je niet zeker op je ski staat, kun je beter de lift nemen voor het laatste stukje naar de après-ski. De pistes hier zijn ideaal om te carven. Nou, vind ik toch ietsje minder. Ik kom hier om te skiën, niet om te wandelen. Ja, kijk Patrice, dat is dus een kwestie van de juiste wax onder je ski smeren. Maar ja, die jouwe zijn natuurlijk in geen weken meer van een nieuw laagje voorzien. Vanavond dus met je strijkijzertje je skis waksen, oké? Kijk maar, Erik heeft ze wel gewakst. Là au milieu des rochers, donc à droite de Chalence, quand on regarde le Grand Vallon, on voit un couloir dans les rochers qui part là, très d'ombre et de soleil. 500 mètres de dénivelé, 50 degrés et le nom, ça s'appelle Mescalitos. Ja, het ziet er erg aantrekkelijk uit Erik, maar we laten het vandaag even aan ons voorbij gaan als je het niet erg vindt. Het was een gevarieerde afdaling die van 3200 meter naar ongeveer 2600 meter ging. Dus dat is toch een hoogteverschil van 600 meter en dat is best heel wat. De piste ligt aan de noordzijde en daarom is de kwaliteit van de sneeuw hier altijd beter. Gelukkig was de lift terug een stoeltjeslift, want persoonlijk hou ik niet zo van sleepliften. Ik vond de afdaling niet al te moeilijk en hij is me goed bevallen. Hij is geschikt voor de hele familie, maar voor de cracks onder ons ligt daarnaast ook nog een zwarte afdaling.